Oh, ik ga nu al. Ik kan denk ik gewoon op iemand gaan liggen, want het is nog steeds gewoon... Hallo, hallo. Hallo, hallo. Jij zit al lekker aan de thee? Ik zit heerlijk aan een kop thee. Ja, ik ken jou wel, maar ik ken jou eigenlijk niet. Nee, wij hebben elkaar volgens mij nog nooit ontmoet. Nee. Maar ik weet wel goed wie je bent. Nou, ik weet ook wie jij bent, hoor. Oké, leuk. Ik denk dat we gewoon vandaag vooral een beetje moeten gaan chillen. We gaan lekker suppen, denk ik. Ja, want die liggen al klaar. Hij ligt heel erg klaar voor ons. En ik vind het leuk om je beter te leren kennen. Dus we hebben kaartjes. Dat werkt altijd. Ik heb er nu al zin in. Ja. Let's go. Oh, ik vind hem best groot. Ik vind het heel groot. Ik vind het heel zwaar. Ik ga nu al. Oh. Als we hier gaan zitten, hebben we ook een beetje uitzicht. Wel een mooi plekje. Ja, toch? Waar ben je als kind opgegroeid en had je een gelukkige jeugd? Jeetje. Ik ben opgegroeid in Amsterdam. Ik ben geboren in Amsterdam. In Amsterdam-Zuid. En had ik een gelukkige jeugd? Ja, eigenlijk wel. Ik heb eigenlijk een hele fijne jeugd gehad. Ik denk vooral wel met heel veel warmte. Los van dat er ook heel veel ruis was. Denk ik dat, dat ik met heel veel liefde ben opgegroeid en opgevoed. Kijk, natuurlijk, ja, ik had denk ik wel vrij snel door van... Oh ja, bij ons is het wel allemaal iets specialer en iets groter... en iets af en toe ook iets minder gewoon en dat. Maar ja, dat is wel het ding dat je inderdaad op latere leeftijd... kan je inderdaad denken van... Oh ja, dat was eigenlijk ook heel tof en heel fijn. Maar natuurlijk kon je soms toen wel eens denken van... kan het gewoon even normaal. En jij? Ja, als kind... ik denk tot mijn 12e echt wel gewoon... heel onbezorgd, super druk. Iedereen zijn lieveling van de jeugd, weet je wel, van de meester. Ja, was dat zo'n snuitje, zo'n liefie, zo'n... Ja, maar ondertussen. Maar ondertussen maakte iedereen kapot. Je vader of je moeder? Met wie heb je het meest en op wie lijk je het meest? Je zit tussen je vader of je moeder. Nee, met wie heb ik het meest? Ik zou zeggen, vroeger mijn vader. Mm-hmm. Nu toch wel mijn moeder. Vader woont in Chili. We zouden eigenlijk allemaal gaan. Mm. En ik werd ziek van de een op de andere dag. En wisten niet zo goed wat dat nou precies was. Het duurde uiteindelijk een jaar of zo dat ik gewoon bijna alleen maar in het ziekenhuis. Oh my god, maar wat heb je gehad? Ja, dat weet ze nog steeds niet echt. Oh! Een soort hersenvliesontsteking-achtig. Oh wow. Denken ze. Ja. Maar mijn moeder vond het toen toch niet een heel chill idee om dan... want we wisten gewoon niet wat ik had. Maar goed, mijn vader die kon hier nooit echt helemaal aarden. Dus die wilde toch wel echt graag terug en wilde gewoon ondernemen en gewoon daar. Nu snap je pas zeg maar wat je nodig hebt om je ergens echt thuis te voelen, weet je wel. Als kind denk je gewoon, ja, wij zijn toch hier? En ja, dat is toch je thuis, weet je wel. Maar dat, zo is dat natuurlijk helemaal niet. En jij, vader of moeder? Nou, bij mij is het sowieso allemaal een beetje een rommelige situatie. Maar ik lijk in alles op mijn moeder. Zij is sowieso iemand, ik gun echt letterlijk iedereen, dat klinkt zo stom. Maar ik gun echt iedereen een beetje zo mijn moeder af en toe in het leven. Waar krijg je nou echt een kick van? Nou, ik kon vroeger wel echt in de Ziggo Dome voor 17.000 man. Die muziek gaat aan. Ja, en dan, daar kreeg ik altijd wel echt een kick van. En dat mis ik ook wel eens. Vroeger, ik, met snowboarden sprong ik gewoon over de schans heen dat ik echt scheid. En kende ik een piste die deed ik gewoon met volle snelheid en bracht ik gewoon helemaal naar beneden. En ik merk wel nu dat ik op een leeftijd kom, begin te komen, dat opeens iets wel echt heel snel is. Heb je wel eens in een relatie gezeten waarvan je wist dat het hem niet ging worden? Ik heb wel inderdaad best wel een tijd een vriendje gehad waarvan ik wel dacht, ah, dit is niet goed. Niet goed voor mij. Ik ben nu al 100 jaar met Zoey. Al een miljoen jaar. Oprecht dit jaar 7 jaar. 7 jaar, dat is zeg maar als het 7 jaar... I know, dat is het breekpunt. Ik wil, ja, ik wil geen druk erop leggen. Hoe lang ben jij nu samen? 2 jaar pas. Dat is echt nog wel kort, ja. Ja, we zijn echt net samen. Ja, ik denk dat het wel... Nee, jullie zijn gewoon steady. Ik denk dat het gewoon stand gaat Rock maken. Solid. Ja. Ja, dat gaat gewoon goed en dat is fijn, dus... Ja, dus deze vraag is niet van toepassing op Zoey. Nee, dat is niet Zoey. Ik ben helemaal zet. Nog wel iets meer actie. Go your gang? Ja, go your gang. Go your gang. Gaan we doen. Ben je jaloers? Ik uit het niet. Omdat ik gewoon weet dat het nergens op slaat. Ja. Maar ik kan zeg maar... Ik kan wel een beetje jaloersig zijn als iemand naar mijn vriendin
gaat of zo. Maar het is meer, zij heeft het dan ook niet door dat iemand bijvoorbeeld heel erg naar de kijkt of zoiets. Maar is ook goed, hè? Is ook gezond, ja, om dat een beetje te hebben. Maar dan heeft mijn vriendin dus echt helemaal niet. Oh, maar dat is soms ook niet zo heel prettig. Nee, soms denk ik ook, hallo. Hallo, word even jaloers. Ja, ik kan denk ik gewoon op iemand gaan liggen en dan is ze nog steeds gewoon oké. Oké. Ja, dat is wel een beetje raar, hè? Nou ja, ja. Nee. Maar dat doe ik niet. Ze is gewoon heel lekker, ja, casual. Ja, precies. Hoe zou je het liefst herinnerd willen worden? Oh, mooi. Ja. Nou, weet je dat het denk zo gezellig is als ik er niet meer ben? Ja, precies. Ja. Fuck. Dit is echt ongezellig. Ja, ik wil dat ik wel herinnerd word van... Ja, die heeft het wel leuk gehad. Ja, die heeft het goed gedaan. Heeft het goed gedaan. Die heeft het wel leuk gehad. Precies. Die heeft het wel leuk. Ja. Ja, die heeft ervan genoten. Is goed zo. Ja. Ja. Nou, Mol. Wat een dag. Goed vermaakt. Ik heb me ook heel goed vermaakt. Nee, echt. Goed gesupt. Goede gesprekken gevoerd. Ja. Heerlijke plekjes hier allemaal. Het is... Het hele park gezien. We hebben heel lekker weer gehad. Nee, het weer was oprecht wel echt top. Daar hebben we wel geluk mee. Als we hadden moeten suppen in de regen, nou, dan had ik je waarschijnlijk minder aardig. Dan had ik er hier nog 10 van gedronken in de bar. Sowieso. Okay. Cheers. Ja.